Dank u wel, Jean. Ook goedemorgen of goedemiddag allemaal, lieve mensen van het Onthikkelingsplein. Ik lees het voor, Jean kan het uit zijn hoofd, maar ik heb toch maar even verhaal op papier gezet. De reden dat we hier bij elkaar zijn begint eigenlijk in 1989. Toen is op initiatief van de buurt een herdenkingsboom met plaketten aangebracht. 45 jaar toen na de bevrijding. In het bijzijn van onze toenmalige bevrijders, die er toen nog in leven waren, was dat een indrukwekkende gebeurtenis. Helaas is de plaquette in de loop der jaren zoek geraakt en nog erger, 2 jaar geleden, om precies te zijn op 14 juillet, 14 juli 2010, werd onze boom geveld door de onstuimige weergoeden. Ik geloof dat het Tine Lexis was, ik zie er nu recht voor me, die meteen alarm sloeg. Hier moet iets aan gedaan worden. De zaak werd aanhangig gemaakt in een buurtplatform en middels een buurtinitiatief werden handtekeningen verzameld. Er werd een kleurwedstrijd gehouden, een gedichtenwedstrijd werd er gehouden. Dus hoewel er een nieuwe generatie mensen nu op het plein woont die de oorlog niet bewust heeft meegemaakt, laat de buurt op deze manier zien dat ze haar bevrijders niet is vergeten, maar vooral ook dat we de vrijheid die we dankzij hun gekregen hebben, elke dag moeten herinneren en koesteren en uiteindelijk met medewerking van stadsdeelleider Albert Albers, die helaas ook verhinderd is vandaag, en onze oorlogsdeskundige, die wel hier is, Paul Bronswaard bij uitstek, Paul Bronswaard, staat hier links voor me, sorry, is de boom en de plaquette teruggekomen. Ik hoop dat u het nog allemaal kunt volgen. Een speciale commissie onder leiding van Elise Willems van Traject, met medewerking van haar collega's van Traject, de saamhorigheidsgroep en velen uit de buurt hebben deze dag hier vandaag georganiseerd om voor de hele buurt duidelijk te maken hoe belangrijk wij dit vinden. 4 mei, jongstleden, stond er een artikel in de Limburger dat Maastricht 39 oorlogsmonumenten telt, waaronder het monument op het Ontwikkelingsplein. Nou ja, de journalist van de Limburger had even over het hoofd gezien dat we hier op het plein even erzonder zaten. Na vandaag wordt dat helemaal rechtgezet, dankzij de wethouder. De wethouder zal zo dadelijk het woord doen voor de officiële inhuldiging van de boom met de plaquette. We doen dat hier, hij zal hier het woordje houden, omdat we hier, zoals u ziet, de microfoon hebben. Als we dat daar doen, dan zou dat helemaal verloren gaan in het lawaai. Dus we doen dat hier. Daarna, leg ik even uit wat de orde van dienst is voor de rest van de middag. Daarna gaan we met de jeugddrumband die hier is, van Witte Vrouwenveld, en alle aanwezigen in processie naar de boom. We doen dat hier in de rijrichting van het Ontwikkelingsplein. U hoeft ons maar te volgen. Daar zullen 2 kinderen een gedicht opzeggen, waarna ze samen met de wethouder de plaquette officieel onthullen. Daarna zal het echtpaar Zeekaf, die we pas heel kort geleden hebben gevraagd om het niet zenuwachtig te maken, zullen een bloemstuk leggen wat door Leon Banser is gemaakt. Die zullen een bloemstuk neerleggen ter ere van de plaquette. Dank u wel, dames en heren, jongens en meisjes. Ik behoor eigenlijk tot de generatie Maastrichtenaren die op de schoot van zijn grootmoeder heeft geluisterd naar de verhalen over de oorlog. En ik vond dat spannend. Het was alsof het een spannend jongensboek was. Pas later ben ik de werkelijke impact daarvan gaan beseffen. En net vanwege die impact, het raakt mij ook persoonlijk een beetje, ben ik blij dat onze burgemeester vandaag niet hier kon zijn en dat ik hem mag vervangen. Ik kom hier met alle plezier naartoe, maar ook toch vanuit een bepaalde contemplatie. 14 juli 2010, toen waaide hier een notenboom om. Een nieuwe werd al heel snel geplant in 2011. Je zou zeggen, ja goed, de oude notenboom is vervangen en we zijn als gemeente klaar met te doen wat we moeten doen. Maar bij die nieuwe notenboom, dames en heren, daar is geen plaquette bij. En wat is een herinneringsplek zonder woorden die herinneren aan wat we met z'n allen willen herdenken? Het is eigenlijk ook nu nog een incomplete herdenkingsplek. En daar willen we vandaag
daar een eind aan maken. Want een herdenkingsplek zonder woorden die daarbij passen, die worden niet doorgegeven. De herinnering aan onze bevrijding, het is gewoon van belang dat dat wordt doorgegeven. 68 jaar geleden, wij kunnen ons nauwelijks voorstellen, werd op 13 september dit deel van de stad bevrijd, op 14 september het deel achter de Sint-Servaansbrug, zo gezegd. Wij kennen het eigenlijk alleen nog maar van verhalen, maar wij weten niet wat het betekent om niet in vrijheid over straat te kunnen lopen. Ik hoorde van mijn oma, als ze over straat liep, dat ze mensen met een gele ster aansprak en dat die tegen haar zeiden, loop door, anders pakken ze jou ook op. En ik vond het toen spannend om te horen. Ik was 10 jaar en ik besef nu pas, ik ben later, op latere leeftijd, toen ik naar volwassenheid groeide, de werkelijke impact van die woorden gaan beseffen. Misschien dat ik niet de enige aanwezige ben hier die ook in Auschwitz is geweest, maar als je daar bent geweest, ja mevrouw u weet het, dan moet ik eigenlijk stoppen met vertellen nu en moet ik nu heel snel die plaketten gaan onthullen. Die plaketten met woorden bedacht door onze self-made stadshistoricus van de Tweede Wereldoorlog, Paul Bronswaard. En die woorden die erop staan, die passen in het thema van de herdenking, de dodenherdenking van dit jaar. Namelijk dat thema was, vrijheid geef je door. En in het herdenkingsplein, op het herdenkingsplein wat dit jaar de dodenherdenking was, daar stonden die woorden, die staan daar in de grond gegrift. Woorden van gelijke strekking. Daarmee wordt op het herdenkingsplein iets van die vrijheid doorgegeven. En we willen vandaag hier van het Old Hickoryplein ook zo'n plein maken waar de herinnering aan de bevrijding en de vrijheid die daarop volgde wordt doorgegeven. Want vrijheid is nooit vanzelfsprekend. Tot slot, ik ben ook geraakt door het feit dat jullie die hier aanwezig zijn, dat jullie zelf hebben gezegd, door een handtekening te plaatsen, wij willen gewoon die plaketten terug. En jullie betonen daarmee niet alleen een stuk respect aan de vrijheid, maar vooral ook respect aan degene die jullie hier bevrijd hebben. Naar wie ook dit plein is benoemd. Dat was de 30e Infanterie Divisie van de Amerikanen. En die had vele bijnamen. Een van de bijnamen was geloof ik ook nog Roosevelt's SS, omdat ze zoveel krijgsgevangenen maakten. Maar de bijnaam die ons het meest in herinnering is gebleven is de Old Hickory. En daarna is dit plein genoemd. Het herinnert, maar ik ga je daar nu niet te veel mee vermoeien, want u bent allemaal gekomen om die plaketten te onthullen. Maar het herinnerde aan een Amerikaanse president, de 7e Amerikaanse president, Andrew Jackson. Een boom van een kerel die op een gegeven moment met zijn soldaten in 1812 ergens in een veldslag zat en daar zoveel respect afdwong dat ze die bijnaam gaven. Maar dat is vandaag bijzaak. Hoofdzaak is dat we vandaag weer maken van het Old Hickoryplein dat wat het ooit was, een herdenkingsplein aan allen die de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt, aan allen die oorlog niet hebben overleefd, maar ook aan allen die hier staan, dat het een blijvende herinnering, een blijvend baken is voor de toekomst. Dat wij elkaar respecteren en dat ook doorgaan.